Ook mij is het groot genoeg om hier te zijn vanmiddag. In het bijzonder wel omdat ik in het prachtige dorp Woudenberg woon. En voor de fijnproevers onder u staat daar nu juist die piramide van Austerlitz. Weliswaar helemaal op de grenzen van de gemeente. En u snapt het al, iedere zaterdagmiddag ga ik met mijn jongens op de fiets naar die piramide toe. Om te kijken hoe diep die al gezakt is. Dit is hem dan. Het koekoeksjong. Maar als u heel goed kijkt, ziet u dat het niet helemaal een koekoeksjong is. Daar kom ik op terug. Zorg is nooit te duur. Moet er nu een uitroepteken achter of een vraagteken? Ik moet u teleurstellen dat ik ook econoom ben, dus het is een beetje een economisch gezelschap vanmiddag. Maar ik wil nog eens even wat andere kanten voor het voetlicht brengen. En dan begin ik maar eventjes met de WHO, de World Health Organization, die in 2003 een prachtig rapport heeft uitgebracht over de health systems performance. En u ziet hier waar ze naar keken bij die health systems performance. Natuurlijk naar health, en dan gaat het om het niveau en de verdeling. Responsiveness, een heel ingewikkelde term, maar u zou kunnen zeggen alle immateriële kanten van de zorg zitten daaronder. Ook niveau en verdeling. En als laatste die financiële kant. En daarbij keek de WHO alleen maar naar de verdeling. En merkwaardig genoeg, ik heb ook het verkeerde knopje, niet naar het niveau van de zorguitgaven. Heel opvallend. De WHO, 2003. Vorige week hebben wij dit prachtige rapport gekregen in Nederland. Dat heet Miljoenennota. En als u daar nou eens goed in kijkt, dan ziet u vooral hier een vinkje staan. We noemen dat betaalbaarheid. Ik ga weer de verkeerde kant op. Maar de vraag is natuurlijk wat er op al die andere punten staat. Moeten wij het alleen maar over die betaalbaarheid hebben? Of moeten we het ook over gezondheid hebben? Of over verdeling? Of over de immateriële kant van de zorg? En misschien over efficiëntie? Wat mij opvalt is dat in het Haagse debat efficiëntie en betaalbaarheid altijd door elkaar lopen. Efficiëntie is waar voor je geld. En betaalbaarheid, dus heb je voldoende geld. Dat zijn twee verschillende dingen. In die prachtige miljoenennota staat voor de tweede keer, vorig jaar voor het eerst, dit jaar voor de tweede keer, de zorg met stip bovenaan. Dat moeten we natuurlijk wel met elkaar realiseren. Met 74 miljard, die bedragen wisselen wat naar gelamde definitie. Maar voor het eerst sinds vorig jaar heeft de zorg de sociale zekerheid ingehaald. En dat is natuurlijk een heel belangrijk gegeven als het over die betaalbaarheid gaat. Deze grafiek heeft u al gezien, maar hier laat ik even de absolute niveaus zien. En eigenlijk vind ik dit een van de allermooiste grafieken die er bestaan. Vanwege zijn prachtige eenvoud. Want die grafiek laat zien dat de structuurnota er niks aan heeft veranderd. De budgettering eigenlijk vrij weinig. En de zorgverrekeningswet ook niet. Kijk, die budgettering heeft natuurlijk gewerkt. Hè? Maar als je nou eens een hele lange tijdreeks neemt, en daar hou ik van. Dan zou je kunnen zeggen, ja, op een gegeven moment moet je toch al die wachtlijsten weer gaan wegwerken. En misschien schiet je dan zelfs wel iets door. He, dus vanuit een heel erg lange termijn perspectief zou je kunnen zeggen, die zorgcurve is beleidsresistent. Of anders gezegd, ik moet dat natuurlijk nuanceren, dat snapt u wel. Hier zit gewoon al het beleid in. En bij elk nieuw beleid kun je dus afvragen, kun je nou inderdaad die afbuiging krijgen die Albert bedoelde? Of moet je gewoon met elkaar constateren, nou bij alles wat je doet, ziet die curve er zo uit. Dus bij alles wat je in de toekomst zal doen, gaat die curve ook op deze manier door. Het is goed, dat is vanmiddag nog niet heel nadrukkelijk aan de orde geweest, om onderscheid te maken tussen prijs- en volumestijgingen. Dan ziet u dat een tiental jaren geleden prijsstijgingen heel erg hoog waren, overigens ook volumestijgingen, dat het de laatste jaren vooral gaat om volumestijgingen. En die zitten dan deels bij de demografie, en Albert heeft dat prachtig uitgelegd, voor een belangrijk deel ook bij overig. Technologie, noem maar op. Die prijsstijgingen zijn de laatste jaren dus minder. Dat hebben die farmaceuten gedaan, hè, dat hebben we al gehoord. Misschien ook het B-segment of het A-segment, ik vergis me altijd welk het is. Maar in ieder geval dat vrije stuk in die ziekenhuiszorg, daar zijn de prijzen ook wat omlaag gegaan. En dat brengt me op een heel belangrijk gegeven, namelijk marktwerking. En ik merk dat je in Den Haag er ontzettend veel misverstanden over tegenkomt. Wat doet nu marktwerking? Nog even dat prachtige dorp van mij, Woudenberg. Drie bakkers hebben wij. En die bakkers die concurreren, dat is marktwerking. En die bakkers die concurreren met elkaar, u snapt dat al,
dat al die inwoners van ons mooie dorp met elkaar zo min mogelijk brood en banket eten. Daar doen ze het voor. Of niet? Nee, die bakkers bij ons die concurreren om iedereen voor 1 euro het allerlekkerste taartje aan te bieden. Met als gevolg dat de totale omzet van banket en brood in ons dorp fenomenaal is. En dat willen die bakkers. Daar worden ze alle drie beter van. En zo werkt dat ook in de zorg. Je kunt nooit en never van marktwerking vragen om de totale zorguitgaven te reduceren. Dat lukt nooit. Waar de markt wel heel erg goed in is, is value for money. He, dat je voor die 1 euro of voor die 100.000 euro de allerbeste zorg krijgt. Daar gaat het om. Nou, daar wil ik het vanmiddag ook wat over hebben. Voor de goede orde, ik werk bij het RIVM en bij de Universiteit van Tilburg. Ik heb een half uurtje nog of zo en 6 onderwerpen. Ik wil kort met u spreken van gezond naar beter. Daar doen we het uiteindelijk voor. Ik wil iets zeggen over de kosten van zorg en ziekte, want die macro-economische beschouwingen zijn reuze belangrijk. Maar ik wil graag een laagje dieper. Wat zit daar nu achter? Als we het hebben over ziektes bijvoorbeeld. Of over het laatste levensjaar, Anne zei het al. Ik kom daarop terug. Ik laat ook zien wat de vergrijzing met zorguitgaven doet. Ik wil een 3-tal macro-economische dilemma's gaan formuleren die net weer ietsjes anders zijn dan die van Albert. Dus dat is heel goed voor het debat. Dan ben ik het helemaal met Albert eens dat health ook wealth vertegenwoordigt. Ik zal dat kort doen, daar hebben we het al een beetje over gehad. En dat zie ik dan als een opstapje naar een aantal gedachten, oprispingen voor de discussie over die nieuwe zorg. Want dat willen we uiteindelijk, nieuwe zorg. Ja, is dit te accepteren voor u? Trekt u het nog, want het is hier natuurlijk bloedje heet, hè? Ja, gaat die nog lukken? Volgens mij gaat het goed. Ja. Nou, ik begin maar even met een nieuwe app. Die is van het RIVM, dat snapt u. Je houdt je iPhone in de lucht en je hoort automatisch hoe het er met de volksgezondheid voor staat. Die app hebben wij. Je moet hem 1 keer in de 4 jaar in de lucht houden en dan heet die Volksgezondheid Toekomstverkenning. En ik heb dat mooie project mogen doen bij het RIVM. Een rapport wat wij van gezond naar beter hebben genoemd, met allerlei achtergrondmateriaal. Maar ik eventjes uitleg die maatschappelijke baten. Een heel rapport, 100 pagina's. Wat zijn nu die maatschappelijke baten? Maar ook recent nog even een toevoeging. Als we nu eens Nederlanders zelf aan het woord laten. Wat vinden zij dan van gezondheid? Wat vinden ze ervan? Wat betekent dat voor mensen? Gezondheid. Dit kwam al eventjes aan de orde. De stijging van de levensverwachting. En wat u hieruit mee moet nemen is eigenlijk deze beweging. De sterftecijfers die zijn in de achterliggende 150 jaar in deze richting weggeduwd. Dus naar steeds hogere leeftijden. Dan ziet u hier niet de Eerste Wereldoorlog. Maar de griep, de Spaanse griep van die tijd, hier ziet u een beetje Tweede Wereldoorlog. Maar vooral natuurlijk de hongerwinter, de laatste hongersnood. Zoals dat voor 1850 heel erg vaak kwam, waardoor de levensverwachting toen niet steeg. Een leuk detail wat ik altijd graag toelicht, is de oversterfte bij jongens. En u weet allemaal het beeld erbij, jongens op scooters zonder valhelmen, jaren 50, jaren 70. Dat is het verhaal. En die levensverwachting die gaat verder stijgen, we hebben dat al gezien, tot zeker 80 tot 88 jaar. En we hebben deze projecties gemaakt een paar jaar terug. En wat we nu eigenlijk zien, dat moet u meenemen, is dat we alweer inlopen. We zitten al eigenlijk boven deze curve. En voor 2011, of voor 2010 is het laatste cijfer, zitten we al met een half jaar daarboven. Dus ik verwacht dat we zeker tot de 90 zullen gaan in 2050. En dan heb ik het over de algemene bevolking, niet over uw dochter. Want het is inderdaad bekend dat van de meisjes die nu geboren worden, niet allemaal, maar de helft 100 zal worden. 90 is best veel. Als u nou een getal mee wil nemen, de levensverwachting stijgt zodanig dat wij er iedere week een weekend bij krijgen. Nou, dat is wat onthouden. Ik neem nog een slokje, maar dat is te warm. Dat zijn geen emoties. Snap je? Dus de eerste gegeven wat we in die volksgezondheid toekomstverkenning hebben aangekaart en wat
gewoon nu en voor de komende 20 jaar ook hartstikke belangrijk is. We leven steeds langer. En je kunt dat natuurlijk als een geweldige verworvenheid zien van onze samenleving. Steeds langer leven. Dat is het eerste. Kijken wij verder, dan zien we dat de levensverwachting zonder ziekte daalt. En dat is de helft inmiddels. En ik vat het eventjes ruwweg samen, vrouwen en mannen. Dat, zeg maar, vrouwen ongeveer de helft van hun leven een ziekte hebben. Een chronische ziekte vaak. En dat zij ongeveer een kwart van hun leven, ik vat het eventjes wat ruw samen voor vanmiddag, dat ze een kwart van hun leven te maken hebben met een slecht ervaren gezondheid en eigenlijk nog iets belangrijker, met beperkingen vanwege die ziekte. Ze voelen zich beperkt in hun dagelijks functioneren door een ziekte. En voor mannen is dat eigenlijk min of meer gelijk. Het enige verschil is dat mannen wat korter leven. Dus die rode lijn ligt wat lager, de rest is ongeveer gelijk. En dat betekent dus dat de gezonde levensverwachting zo ergens rond de 65 zit. En voor de pensioendiscussie is dat natuurlijk een heel belangrijk gegeven. Waarom zijn er meer zieken? Waarom daalt nou die levensverwachting zonder ziekte? Nou, dat is goed nieuws. We zitten hier in een prachtig ziekenhuis. We weten steeds meer. Diabetes kunnen we steeds eerder opsporen, goed instellen. Via bevolkingsonderzoeken weten we steeds meer kankerpatiënten te vinden. Maar ja, het gevolg is natuurlijk wel dat je steeds meer patiënten hebt. Logisch. Is dat erg? Nee, dat is helemaal niet erg. Neem hart- en vaatziekten, dat voorbeeld kwam vanmiddag al terug. Die levensverwachting is enorm toegenomen. Waardoor? Nou, omdat de sterfte gedaald is. Wat is het gevolg daarvan? Dat we steeds meer chronische hart-vaatpatiënten hebben. Mensen overleven dat infarct, maar ze hebben wel chronisch hartfalen. The pain is in the gain. Is dat erg? Nou, misschien helemaal niet. Medisch succes leidt tot meer gezondheid, maar leidt ook tot heel veel meer ziekte. Neem diabetes, als ze goed ingesteld zijn. Dan heb je toch helemaal geen last van die ziekte. Is het dan erg? Dan ben je blij dat je vroeg opgespoord bent, natuurlijk. Maar je krijgt wel meer diabetes in de samenleving. Het tweede is dat er ook allerlei maatschappelijke invloeden zijn. Druk op het werk, stress. We leggen de lat steeds hoger. Lagere beroepen hebben we bijna niet meer nodig tegenwoordig. Mensen moeten steeds meer kunnen, steeds ook meer in minder tijd. We leggen de lat steeds hoger. Dat is een ingewikkeld sociologisch proces natuurlijk, dat snapt u allemaal. Maar juist ook doordat we de lat met elkaar steeds hoger leggen, krijgen we ook steeds meer ziekten. Prachtig voorbeeld vind ik nog steeds ADHD. Die kinderen, vroeger zaten die kinderen ook in de schoolklas. Maar tegenwoordig hebben ze een sticker op, ADHD. En voor de school is dat ook heel erg aantrekkelijk. Wij belonen dat gewoon. Dan zeggen we, hey school, hier heb je zak met geld. Kan je nog iets beter voor die kinderen zorgen? En dat nodigt natuurlijk uit om heel veel kinderen zo'n sticker ADHD op terug te plakken. Is dat erg? Nou, misschien niet, misschien wel. Er is ook slecht nieuws. Waarom is de levensverwachting laag? Omdat we roken. Nog steeds te veel, 30%. Het wil maar moeilijk dalen. Is ook erg lastig, hè? Fokken en stukken doen het ieder jaar. Stoppen. Omdat we te dik zijn. Overigens valt dat in vergelijking met het buitenland nog wel mee. Maar ja, toch 10% ernstig overgewicht. En dit is eigenlijk niet zo erg. Een beetje overgewicht kan niet zo kwaad. Maar het probleem is dat deze mensen hier terechtkomen. Dat is het grote probleem in die bovenste groep. En dan krijg je ziekte, verzuim, arbeidsongeschiktheid, diabetes en noem alle ellende maar op. Neem eventjes een trein. Ik was vanochtend met de trein. En dan zie je zo'n dikke conducteur zie je door dat gangpad heen worstelen. Allerlei maatschappelijke gevolgen. Die deurtjes die zijn er geen eens meer op berekend. Waar gaat dat naartoe? Naar de toekomst betekent dat dat wij steeds meer chronisch zieken zullen krijgen. We zitten hier in een ziekenhuis en de lichtduur is 5 dagen, heeft u vanmiddag gehoord. Dat is allemaal prachtig, natuurlijk. Maar de toekomst van de zorg is een heel sterk chronische zorg. Coronaire hartziekten, maar denk eens ook eens aan psychische stoornissen, angststoornissen, depressie, diabetes, beroerte, artrose. Allemaal aandoeningen die veel zorg nodig hebben. Maar het grote goede nieuws daarbij is dat sommige mensen wel 3 of meer chronische ziekten hebben, maar dat, eens even kijken, de helft van die mensen zegt daar geen beperkingen van te ondervinden. Dat is het goede nieuws. En dat kan je dus samenvatten met iets wat eigenlijk heel paradoxaal klinkt, maar wat wel waar is. Wij worden in Nederland gezonder en zieker tegelijkertijd. En dat betekent ook
dat de zorgkosten niet automatisch zullen dalen. Ik wil het iets meer gaan hebben over die kosten van zorg. En ook daarvoor hebben wij een app, die heet Kosten van Ziekte. Die kunt u gewoon raadplegen op internet. En daar staan zeg maar alle zorgkosten, maar dan uitgesplitst naar ziektebeeld. Waar worden die kosten gemaakt? Wat denkt u? Welke ziekte is het duurst? Angst en depressie. Dementie. Dementie. Nog meer kandidaten? Of is de rest al door de warmte onwel geworden? Kanker? Nog meer? U bent toch allemaal bestuurders in de zorg? Waar zit het geld? Waar gaat het naartoe? AWBZ? Ja, dat is geen ziekte. Of wel? Dat denkt de minister misschien. Is de AWBZ een ziekte, Anne? Volgens mij is dat een... Heeft dat vooral te maken met ouderdom, of niet? Ouderen, ja. Is ouderdom een ziekte, jongens? Nee, toch? Waar zit dat geld? Nou, bij psychische stoornissen. Zorg voor de geest kost het meest. Een kwart, ongeveer. 20-25%. Daar zit die dementie onder, die angststoornen, depressie. Maar ook verstandelijke handicaps natuurlijk. Zwakke mensen. Hart-vaatstelsel op de tweede plek. Kanker helemaal hier. En dan hebben die dure behandelingen. En u zei al, van, het is hartstikke belangrijk dat dat gebeurt. Ik zit zelf in die commissie farmaceutische hulp. Die gaat over de toelating van geneesmiddelen. Nou, daar zie je ze voorbij komen. 100.000 euro per kwalie. Moet je dat doen, moet je dat niet doen. Nou, op landelijk niveau telt dat niet echt aan tot hoge zorgkosten. Waarom niet? Omdat kanker nog steeds een hartstikke grote killer is. Dat is de reden. Hier zitten mensen die zijn langdurig afhankelijk van intensieve zorg. Vriend van mij is directeur van een gehandicaptenzorginstelling. Niet van Brendan, maar heeft ook zo'n soort Brendan in zijn populatie zitten. Hij zei, Johan, weet je hoe dat werkt? 3 ploegen erop, 1 op 1. He, dus dat is 3 mensen... fulltime. Hij zei, die jongen kost ons 2 ton per jaar. En die zit hieronder. Kijk, die behandeling van die 1 ton voor die kwalie, die valt daaronder. Dat staat er eigenlijk niet meer in verhouding. He, want zo'n Brendan wordt ook 50 of 60 jaar. He, dus dat is 60 keer 2 ton. Snapt u? Wat opvallend is, is hier het spijsverteringsstelsel. En dat zijn dan niet die maagzuurremmers die al aan de orde waren. U weet het, hè, de spijsvertering begint waar het naar binnen gaat en eindigt... Snapt u, hè? Dat spijsverteringsstelsel is duur vanwege de tandarts. En om diezelfde reden zijn de zintuigen duur. Hè, er is heel veel zorg in Nederland die per patiënt eigenlijk helemaal niks kost. Ik was laatst ook bij de tandarts, even periodieke controle, fotootje maken, tandsteen en zo. Nou, wat kost dat nou? 3 keer niks natuurlijk. Je betaalt die rekening. Maar omdat iedereen naar de tandarts gaat, en omdat iedereen wel 2 keer per jaar naar de tandarts gaat, en omdat iedereen een bril of lens of weet ik wat heeft, telt dat op landelijk niveau wel aan. En u ziet hier natuurlijk al die solidariteitsvraag komen. Hier zitten betrekkelijk weinig mensen die heel veel kosten. Hier zitten veel mensen die ook veel kosten. En hier zitten, nou, hier zit de hele bevolking. En eigenlijk kost dat per persoon maar vrij weinig. Ik zag een vraag of geen vraag? Ja. Paul Snelders, volgens mij zit de tandartszorg toch niet in de zorgverzekering? Dus nee, maar hier zit alles in. Hier zit gewoon alles in. De zorgverzekering is ook de aanvullende verzekering. Dit zijn die befaamde definities waar net al van gezegd wordt. Ook de kinderopvang zit erin, dat klopt. Daar ben ik ook helemaal niet zo gelukkig mee. Maar als je de discussie wil voeren, beste mensen, dan moet je hem over de totale uitgaven voeren. Want anders heb je de pil in het pakket, de pil uit het pakket, de rollator erin, de rollator eruit. Ieder jaar heb je een andere definitie, dat werkt dus niet. Je moet het hebben over het totaal en vervolgens moet je daar de solidariteitsvraag bij stellen. Daar gaat het om. Nou, hetzelfde plaatje maar dan naar mannen en vrouwen. En u weet dat vrouwen gebruiken veel meer zorg dan mannen. Dat is echt, echt, echt het zwakke geslacht. Of misschien toch niet, hè? Kijk, die vrouwen, die worden wat vaker zwanger dan mannen. Ze worden gemiddeld genomen, heeft Albert ook al laten zien, dacht ik. Ze worden 4 jaar ouder dan mannen. En ze hebben dus 4 jaar meer jaren met beperkingen en met slechte gezondheid en met ziekte enzovoorts. En ze hebben geen partner die voor ze kan zorgen. Loopt dus een verpleeghuis, wie van u komt uit de verpleeghuissector? Niemand?
Moeten voor alles doen. Lopen ze een verpleeghuis binnen. Je ziet alleen maar vrouwen. Aan de vraagzijde en aan de aanbodzijde. Waar leidt dit toe? Tot sterk stijgende zorgkosten met de leeftijd. Namelijk bij nuljarigen is dat een beetje hoog. Maar dan is dat laag tot, nou, noem eens wat, 75. En dan gaan die zorguitgaven echt als een vuurpijl omhoog tot, noem eens wat, 50.000 euro per 95-plusser per jaar. Gemiddeld. En dat levert natuurlijk een vergrijzingsdiscussie op. Maar ik wil eventjes doorkijken. Laten we dan eens naar die zorgverzekering kijken. Opnieuw inclusief de aanvullende verzekering. Dat is maar 6.000 euro. En dan gaat het ook nog dalen bij hogere leeftijd. Heb je het over de vergrijzing, dan gaat het toch eigenlijk altijd over de ABBZ. Want hier lopen die kosten op tot boven de 40.000 per jaar. Heel belangrijk om dat even vast te houden, dat de vergrijzingsdiscussie in de ziekenhuiszorg en in de curatieve zorg een hele andere is dan in de ABBZ. Wat ook goed is om vast te houden, en dit moet u natuurlijk niet mee naar huis nemen, maar iedere persoon verschilt daarin. Ons dochtertje bijvoorbeeld, die staat hier niet tussen, maar die zat bij nul, zat die denk ik, door dat plafond heen. En wij moeten ons hele leven verder premie betalen om dat weer terug te kunnen betalen, dat snapt u. Maar ieder individu verschilt. Overigens, ze is helemaal gezond en beter, gelukkig. Hè? Deze persoon maakt hier hoge kosten. Deze persoon maakt dat op 20 jaar later. Hier zit een persoon die eigenlijk helemaal geen hoge kosten maakt. Hier zit een persoon die... Snapt u? Kijk eens hier. Iedereen is uniek. En we kunnen wel ons vergapen aan die vorige grafiek. Maar er zit een heel patroon achter. En het is belangrijk om dat patroon te kennen. Want dat verschilt van individu tot individu. Kijken wij gewoon op jaarbasis, dat is deze rode lijn, dan kent u wel de uitspraak, die heeft Floris Sanders met grote kracht in het debat geslingerd een aantal jaren geleden, dat 1% van de Nederlanders verantwoordelijk is voor zo'n 30% van de zorguitgaven. En dat klopt, hè, dat ziet u hier. He, en bij 10% zit je al op, noem eens wat, zo'n 70% van de zorguitgaven, namelijk van 0,3, dat hele bovenste stuk. Dus, zei Floris, onhoudbare solidariteit, dat gaat niet goed in die BV Nederland. Nou, zeiden wij, Floris, kom op jongen, moet je niet over de levensloop gaan kijken? Gegeven ook dat vorige plaatje. He, we willen geen van allen in het ziekenhuis, maar... Misschien lig ik dit jaar er in het ziekenhuis en u volgend jaar en weer iemand anders een jaar daarna. Je moet kijken hoe dat over een levensloop gespreid is. En dan zie je dat die ongelijkheid al veel en veel minder wordt. Iedereen komt een keertje aan de beurt. Dat eventjes over mijn tweede punt. Ik wil het nu gaan hebben over de vergrijzing. En als je dan een beleidsnota leest van een ministerie van Volksgezondheid bijvoorbeeld, dan kom je deze prachtige plaat tegen. Iedereen moet gezond oud kunnen worden. En dat is natuurlijk mooi, hè, vergrijzen zo. Wie wil dat nou eigenlijk niet? Maar vergrijzing is ook dit. En die heb ik uit de Trouw moeten vissen. Die stond niet in die beleidsnota van het ministerie. Maar hier gaat het natuurlijk om bij die AWBZ-zorg, dat snapt u. En Albert heeft al gezegd, we staan voor het eerst in de geschiedenis op het tijdstip, we stonden daar vorig jaar, dat het aantal afhankelijke mensen, dat zijn dan 65-plussers even, sterk gaat toenemen, procentueel, bij een krimpend draagvlak van de economie. Dat is het vraagstuk waarvoor we staan. Kunnen wij, deze mensen hebben pensioen nodig en zorg, kunnen wij dat betalen als het economisch draagvlak van Nederland smaller wordt? Lukt dat? He, die babyboomers die komen eraan. Bent u toevallig babyboomer? Is die vergrijzing nou een kostenbom? Nou, dat valt nog wel te bezien. Ik heb 3 nuanceringen. Ze zijn misschien al een klein beetje aan de orde geweest. Het laatste levensjaar is het duurst. En als je dan ouder wordt, dan schuift dat misschien wel op, dat laatste jaar. Gezond ouder worden, kunnen we dan niet eens aan preventie gaan doen? Nou, iedereen gezond oud is.
en de partnerstatus? Is het een probleem dat we te lang leven? Moeten we dat zo gaan definiëren in ons mooie land? Is het erg als de levensverwachting nog met 10 jaar toeneemt? Wie vindt dat erg? Niemand. Ja? Eén? Nog even dit. Deze heeft u gezien. En de Engelsen noemen dit een red herring. En je zou dat een beetje kunnen vertalen met... van ik zie wat jij niet ziet. Ik doe wel eens zo'n spelletje met de kinderen. Die zijn nog klein, dat snapt u. Anders gingen we niet naar de piramide. En dan zegt mijn zoon Hugo zegt dan altijd van... ik zie het zelf ook niet. Maar goed, dan werkt het dus niet meer. Maar wat je hier denkt te zien, hè... tenminste, ik denk dat u dat ziet. Dat je hier leeftijd ziet... en als die leeftijd maar toeneemt, dan gaan die zorgkosten omhoog. Nee, zegt de red herring, gaat helemaal niet omhoog. Het is eigenlijk een horizontale lijn. Wat je ziet hier, is dat er in die hoogste leeftijdsgroepen meer mensen overlijden. En dat laatste jaar is nu eenmaal duurder. Dus wat je ziet, is vooral sterfte. En als de levensverwachting toeneemt, Albert zei dat al, dan schuift dat dus door naar latere jaren. Dan wordt het vergrijzingseffect, als het ware, uitgerekt over een langere periode. Dat is eigenlijk al een hele poos bekend. Maar in mijn onderzoekslijn, waarin ik dus meer grip juist op die epidemiologie van die zorgkosten wil krijgen, hebben we gezegd van, kunnen we daar nou niet eens wat dieper induiken? Kunnen we ook niet eens naar ziektes gaan kijken? En dat hebben we gedaan. En dan zie je dat verhaal voor longkanker natuurlijk gewoon geldt. Maar voor een chronische ziekte... voor een chronische ziekte geldt dat eigenlijk helemaal niet. Je ziet artrose. Zie je? Dan zijn die mensen die niet overlijden juist de duurste. Kortom, ook bij die discussie over dat laatste levensjaar, en net ging het er al om, moeten we dat afschaffen, ja of nee? En toen was de vraag al, wanneer begint dat dan eigenlijk precies, hè, dat laatste jaar? Dat noodzaakt eigenlijk om daar dieper in te duiken en te zeggen van, kunnen wij grip krijgen op die epidemiologie van dat laatste levensjaar? Of misschien wel op de epidemiologie van de hele levensloop? Nou, daar zijn we ook mee bezig. Hier ziet u een paper in Health Economics, wat gaat over de relatie tussen gezondheid en ziekenhuiszorg. En in voorbereiding is een nieuw paper, wat gesubmit is, waarin we kijken naar de cumulatieve zorgkosten vanaf 65 jaar naar gezondheidstoestand. En dat wil ik toch eventjes goed toelichten. We hebben gebruik gemaakt van de LASA-gegevens, voor degenen die dat onder u kennen. En er zitten iets van 8 of 9 verschillende indicatoren in wat ziekte is. Cognitieve beperkingen, dagelijks functioneren, wel of geen ziekte, pijn. U kent heel die rij wel. Die hebben wij samengevat in 3 ziekteklassen. Nee, ik moet anders zeggen, in 1 variabele, waarin je gezond kunt zijn, dat is blauw. Waarin je minder gezond kunt zijn, dat is groen. En waarin je... nog minder gezond kunt zijn, dat is, ik vergis me, die tweede is rood en die derde is groen. En wat u hier ziet, het is een dynamisch proces. Mensen die heel ongezond zijn, die kunnen best nog wel eens iets gezonder worden. Bij 1 zie je dat nauwelijks. Hier zie je een heel klein beetje van mensen die van die gezondheidstoestand 2 naar de eerste gaan. En als u goed naar die grafieken kijkt, en u kunt een beetje, een beetje goed rekenen, dan ziet u... dat die bovenste curve, dat die oppervlakte daaronder veel groter is dan onder die onderste curve. Deze mensen hebben slechte gezondheidstoestand, ze zijn allemaal 65 jaar mannen en die sterven natuurlijk toch vrij snel. Hier is dat minder en daar is dat nog minder. Nou, wat we nu vervolgens ook gedaan hebben, is gezegd van hoe zit het dan met die zorguitgaven? Nou, dat zit zo. En dan hebben wij de basisverzekering eventjes, plus de langdurige zorg. Dus ook de ABWZ ouderenzorg zit erin. Nou, dan ziet u deze persoon, was goed gezond, gebruikt er eigenlijk weinig zorgkosten voor. Maar na verloop van tijd komt hij ook in die derde klasse terecht. En dan gebruikt hij veel AWBZ-zorg. Niet-rokers hebben altijd nog de grootste kans om dement te worden, om er iets te noemen. Snapt u? Ja, zo is het toch? Nou, u snapt het verhaal, hè? Dit is die tussengroep, dit is die zieke groep. Nou, die ziekengroep maakt heel erg veel kosten op hun 65e jaar en op hun 66e, maar dat gaat rap omlaag. Want die mensen die overlijden vrij snel. En wat nu de clue is van deze grafiek, en met een beetje Timmermans oog kunt u dat wel zien, is dat die oppervlakte onder die rechtergrafieken steeds ongeveer gelijk is.
En wat betekent dat nu? Dat betekent het volgende, dat iedereen, dit zijn nou mannen, maar het geldt ook voor vrouwen, dat iedereen vanaf zijn 65ste jaar evenveel zorg gebruikt. Of die nou gezond is, of die nou ziek is. En dat is dus slecht nieuws. Want je kunt van alles aan preventie doen, maar voor die zorgkosten maakt dat geen ene moer uit. Maar ze betalen wel een lange premie. Ja, ze betalen een lange premie. Maar het goede nieuws is veel meer dat deze mensen 8 jaar langer leven. En die 8 jaar langer kost dus geen enkele cent, mensen. 8 jaar langer leven zonder dat het maar 1 cent kost. Namelijk door ze op 65 jaar in een goede gezondheid te hebben. En dat is het goede nieuws van healthy aging. Je lost daar het vraagstuk van de betaalbaarheid niet mee op, maar je krijgt er wel heel veel mensen bij met een goede gezondheid. En die kunnen wat, dat zullen we straks zien. Ik moet mij wat spoeden, maar even nog een belangrijk punt. Mannen leven veel korter dan vrouwen. Als nou die levensverwachting van mannen eens wat gaat inlopen, hè? Als dat gat tussen mannen en vrouwen wat gaat verkleinen, dan zouden die mannen dus ook meer mantelzorg kunnen doen. En dan hoeft dat verhaal dat in verpleeghuizen alleen maar vrouwen zitten, hoeft in de toekomst niet meer op te gaan. En dat remt dus de uitgaven van de ouderenzorg. Investeer in mannen. Erg. Oei, dat is wel een hele foute opmerking. Ik had u wel verteld dat er videoregistraties gemaakt van worden. Video Neo. Ik zie mijn baas al aankomen. Er is solidariteit gaande tussen mannen en vrouwen. Mannen zijn solidair in het financieren van de formele zorg die ze nooit krijgen. En vrouwen zijn solidair in het geven van mantelzorg die ze nooit ontvangen. Geen kostenbom, maar ik heb wel 1 tegenwerping. Namelijk de interactie met medische technologie. In het voorgaande heb ik vooral de demografische cijfers laten zien. En ook laten zien dat er ziektelast achter zit. Maar, kijken wij, prachtig artikel in Health Affairs deze maand. Kijken we wat naar de ziekenhuiszorg. Dan zie je bijvoorbeeld, het gaat hier even over diabetes, die licht ik er maar eventjes uit, dat is deze. Dat het aantal patiënten weliswaar is toegenomen. Maar dat het aantal behandelde patiënten veel en veel sterker is toegenomen. Anders gezegd, medische technologie komt toch wel weer heel sterk bij de hogere leeftijden terecht. Hier ziet u, ook van een van mijn AIO's, een paper wat momenteel gedrukt wordt, dat je, het gaat hier over de opnamekans in ziekenhuizen, dan zie je in de loop der tijd, vanaf 1981 tot zeg maar nu, zie je dat dat steeds hoger wordt. Dus een oudere heeft een steeds grotere kans om opgenomen te worden in het ziekenhuis. Bij jongeren speelt dat ook wel een beetje, maar u ziet hier dat die medische technologie toch vooral bij die ouderen terechtkomt. Dus we hebben te maken met een hele lastige interactie tussen medische technologie, epidemiologie, opschuivend levenseinde en chronische ziektelast. Waarom stijgen de zorguitgaven? Nou, Albert heeft het al prima gezegd. Ik ga ook meestal uit van zo'n 4-5% per jaar. En ik zal dat nu verder niet toelichten. Wat leidt dit voor dilemma's? Nou, Albert heeft er een paar genoemd. Ik noem 3-4 andere. Deze kent u inmiddels. Ik heb hier even toch vooral de collectieve uitgaven genomen. Daar ging de discussie al eventjes over. En een gegeven die collectieve uitgaven zegt Flip de Kam, wij hebben een koekoeksjong in Den Haag. Holle bolle Gijs. De zorg vreet alles op wat we maar mooi en aardig vinden in deze samenleving. En dan hou je niks leuks meer over. Dat is het flipverhaal. Het koekoeksjong. Wat mij betreft zitten er 4 dilemma's aan. En die concentreren zich ten eerste maar even op solidariteit en vervolgens op 3 aspecten van arbeid. Ik laat het geld even een beetje schieten. Ik ga naar die arbeid toe. Nou, solidariteit, ik noemde het al, Floris Sanders, een paar jaar geleden. Als die zorguitgaven maar blijven stijgen en het zit echt bij die ouderen. En we krijgen die babyboomers. Hebben zij dan wel genoeg betaald? Om strakjes die toekomstige zorg die juist bij hun terechtkomt te financieren. Of moeten we naar andere financieringsvormen? Ik denk het wel, daar ga ik iets over zeggen. De arbeidsmarkt. Nou, Albert zei het al. De zorg blijft groeien met zo'n 4-5%. Zolang het BBP groeit, hebben we heel veel geld om die zorg te betalen. Maar hebben we niet de mensen.
Want de beroepsbevolking wordt kleiner. Iedereen die dan nodig is, die heb je nodig om dat BBP te maken. Hebben we laagconjunctuur? Hebben we wel de mensen, allemaal zijinstromers, iedereen wil in de zorg aan de slag, u kent dat wel. Maar heb je niet het geld? Een soort duivels dilemma. Het is nooit goed. Nu werkt 12% in de zorg van de beroepsbevolking, eventjes in FTE's. We hebben uitgerekend dat moet naar 18%. Dus voor iedere 2 zorgwerkers, nu moet er eentje bij komen, netto. Dus er gaan er met pensioen, die moeten vervangen worden, maar los ervan, per 2 eentje erbij. En dit zijn dan mannen en vrouwen samen, en ik maak al zo'n opmerking over die vraag en aanbodzijde. Als je dit voor vrouwen doet, dan zit je nu misschien op 40, ik weet niet het precieze getal, en dan moet dat misschien wel naar 80 toe. Want de zorg is toch, zeker die ouderenzorg, een vrouwenberoep. Nou ja, je hebt natuurlijk die zij-instromers, maar ja, dat is natuurlijk toch niet altijd even makkelijk zoals u hier ziet. Maar goed, met een beetje een ruwe pennenstreek noem je dat gewoon frictieproblemen. En dan. Dus, die mensen zijn er niet om die zorg te verlenen. En misschien is dat wel die bal die het schip gaat keren, waardoor we nooit in dat hoge scenario van Albert terechtkomen. Het is goed om dan te bedenken dat sinds 1985 de arbeidsparticipatie heel sterk is gestegen. Vooral bij vrouwen, ook wel een beetje bij 55 plus. En daar heeft eigenlijk iedereen in Nederland van geprofiteerd. De economie en de zorg. Omdat wij een AWBZ hadden, konden heel veel lager opgeleide vrouwen in die zorg aan de slag. Konden ze hoger opgeleide vrouwen vrijspelen en die hebben het BBP opgekrikt. Zonder dat de mantelzorg echt in de problemen kwam. Dat hebben wij in Nederland sinds 1985 ongeveer voor elkaar gekregen. Maar gaat dat nog in de toekomst? Nee, zeggen al die vrouwen, wij willen niet nog meer werken. Nederland is kampioen anderhalf verdieners, dat weet u. Maar het houdt wel op bij 168 uur per week. En dan heb je gewoon nog wat andere dingen te doen. En past daar dan nog werken bij, of mantelzorg, of noem maar op. Hoe matcht dat? Nee, zeggen die vrouwen, wij willen niet nog meer werken. Dan. Het enige wat je dan nog kunt bereiken, is, ja, je kunt Polen invliegen, hè, en zo, dat snapt u. Maar goed, laat het even binnen Nederland houden. Daar is ook het politieke debat op dit moment na, volgens mij. Dan moet de arbeidsproductiviteit omhoog. Zowel binnen de zorg als buiten de zorg. En dan komen we toch op dat fenomeen van die ziekte van Bamol. Albert heeft er net kort iets over gezegd. Maar laat ik er nu eens even iets anders over zeggen. Wie van u speelt hier bijvoorbeeld viool of cello? Niemand? Eentje. Heeft u ooit van een strijkkwartet gehoord? Ja? Met hoeveel man doe je dat? 4. Red je dat met 3? Nee, hè? Kijk, zegt Bamol, als je dat met z'n 3 gaat doen, blijft er niks van over. En dan hoor je zo'n strijkkwartet, hè, bijvoorbeeld van Beethoven of van Brahms, hè, en dan begint dat heel snel, altijd en vrolijk. En dat middendeel gaat heel langzaam. Hè, molto adagio, hè, van die lange streken op zo'n cello. En dan, ja, de emoties komen dan al gauw boven. Kijk, die zorg, zeker bij dat ouder worden en bij dat laatste levensjaar, dat is ook zorg van molto adagio. Hè, dat moet gewoon breed, tijd en aandacht zijn intrinsiek voor die zorg. In de industrie zeg je, haal al die tijd er maar uit. Alles door machines, hoe sneller, hoe beter, want tijd is geld. In de zorg kan dat niet, want tijd is wezenlijk voor de kwaliteit van je product. Tijd is eigenlijk in veel gevallen de dienst die je aanbiedt. Gewoon eventjes met mevrouw die je steunkous hebt aangetrokken. Dus eventjes een praatje van, mevrouw, hoe gaat het nu? Hoe is het met uw kinderen? En trekt u het allemaal nog? En wat vindt u ervan om ouder te worden? Zo, hè, tijd en aandacht. En dat moet je niet snel doen. Daar past geen stopwatch zorg bij of iets dergelijks. Hè, molto adagio noemt dat. Dat hoef ik verder niet toe te lichten. Ik ga naar mijn opmerkingen over health as well. En ik val daarin Albert helemaal bij.
En ik ben, dat heeft u gemerkt, een groot fan van Flip de Cam. Maar er zijn meer economen, onder andere Robert Vogel, die gezegd heeft in zijn, in zijn baanbrekende werk, tijdreeksen van 300 jaar, dat 30% van de economische groei het gevolg is geweest van betere gezondheid en betere voeding. Daar heeft hij de Nobelprijs voor gekregen. Indrukwekkende man, indrukwekkende verhalen. En met een beetje Timmermans oog zou je kunnen zeggen, die welvaart en die levensverwachting, die lopen gewoon samen op. Wat zijn die baten? Nou, niet dat de zorgkosten dalen, daar hebben we al iets over gezegd. Maar denk eens aan onderwijs. Gezonde kinderen presteren beter. Het bedrijfsleven, het is al genoemd. En de samenleving natuurlijk. Maatschappelijke participatie. Als je 65 bent, kan je prima achter de geraniums gaan zitten. Maar je kan ook nog wat anders doen. Zeker als je nog een gezonde levensverwachting hebt. Vrijwilligerswerk, mantelzorg, noem maar op. En als het over de gezondheidszorg gaat, ik zei het al, lagere beroepen die raken wel een beetje uit. Denk eens aan innovatie. Wat gebeurt er al niet in de zorg, wat ook zijn uitstraling weer heeft op andere sectoren? Hey, je kunt niet allemaal meer in de bouw werken, dat heeft u gezien. Aan de andere kant, vroeger was landbouw de belangrijkste sector. En was iedereen laag opgeleid en ging iedereen aan de landbouw aan de slag, 100 jaar geleden. Je zou kunnen zeggen, die zorg is zeker in die care toch wel een hele aantrekkelijke werkgever voor de lagere beroepen. En ik durf zelfs de stelling aan dat de zorg heeft geholpen om de recessie te dempen. Overal hadden wij in Nederland deeltijd WW's nodig en noem maar op. En in de zorg werkte iedereen vrolijk door en bleef zijn eurotjes lekker uitgeven. Dus er is heel veel welvaart ontstaan door de AWBZ. Oh, ik ga de verkeerde kant op. En dan nog iets immaterieels, laat ik daar verder niet over spreken. Dat komt misschien in de discussie nog wel. Of zoals mijn collega Mark Pomp zei, zorg levert gewoon veel meer op dan die kost. Mooi, hè? Arts en auto en dit keer echt de waar. De gouden eieren van de gezondheidszorg. Hier heeft u mijn stelling. Meestal kijken mensen top-down en zeggen ze, die zorg wordt te duur. Nou, zegt Robert Vogel, het is helemaal geen ramp als die zorguitgaven stijgen. Het is een teken van de opmerkelijke economische en sociale vooruitgang van onze tijd. Laten we blij zijn dat we zoveel geld aan de zorg uit mogen geven. Naar een nieuwe zorg. Ik probeer wat af te ronden met wat voorzetjes voor de discussie. Mag dat nog, voorzitter? Mag. En de eerste is dan dat hervormen van de zorg meer is dan bezuinigen. Je kunt wel steeds over die betaalbaarheid hebben. En dat is natuurlijk best wel een beetje belangrijk. Maar gaat ook eens over doelmatigheid hebben. En over de zorg en de gezondheid die je ervoor terugkrijgt. En vooral ook, kun je misschien ook nog ergens investeren of zo. Nou ja, dan is het natuurlijk prettig als de politici weer zijn begonnen. En sinds vorige week weten we ook precies wat dat betekent. Maar ik ben echt blij dat Anne ons vanmiddag allemaal uitgenodigd heeft. Dus dat de uitzonderingen de regel bevestigen. En dat je ook een heel mooi inhoudelijk debat kunt voeren. Nou, wat zijn die perspectieven? Meer geld. Ik haak even in op Albert. Nieuwe financieringsvorm. Ik wil toch iets zeggen over menskracht in de zorg. En tenslotte iets over innovatie. Even kort. De Volkskrant kwam met deze plaat. Die heeft u misschien wel gezien. Ik dacht 2 weken terug of zo. En is aan mensen gevraagd van, mensen, waar moeten we nu op bezuinigen? En u herkent die reflex, hè? Ontwikkelingssamenwerking is altijd de eerste. Vennootschapsbelasting is een tweede. Kunst en cultuur, defensie. Dat zijn altijd de eerste die genoemd worden. En niemand die zegt van eigen risico in de zorg of de AWBZ. Tegenwoordig ook veiligheid staat ook hoog. Daar moet je niet op bezuinigen. Moet je zelfs op in gaan investeren als je wellicht nog een beetje geld overhoudt. Nou, dit zegt Jan van der Straat in een TNS-NIPO-enquête. En terugkijkend, die zorguitgaven zijn gestegen. De collectieve lasten zijn ook gestegen, maar procentueel wat minder.
Maar kijk eens wat het meest gestegen is de achterliggende 40 jaar. Dat is toch die particuliere welvaart. En waar je het dan over gaat hebben, bij die stijgende zorguitgaven, is natuurlijk toch of we niet iets van die verre vakanties, grote auto's, iPads, telefoons, wat had je allemaal, niet eventjes daar moeten investeren. Dus toch een verschuiving van collectief naar privaat, dat zal een hele belangrijke discussie zijn. En wat voor politieke partij je ook bent, ik ben helemaal niet politiek, maar ik bedoel, hier zit gewoon geld, laten we daar ook gewoon nuchter over zijn. Dat zit er gewoon. Meer geld. Maar dan denk ik, je moet dat niet aan Jan van der Straat vragen, dat werkt niet. Je moet toch een soort willingness to pay naar die maatschappelijke preferenties. Dat komt net al een beetje aan de orde in de discussie. En ik heb ooit een keer een vignettenstudie bedacht, ik meen het ministerie van Financiën, dacht van jongens, dat willen jullie wel betalen. Hè? Van kunnen wij nu grip krijgen op wat je als samenleving aan zorg wil uitgeven ten opzichte van onderwijs en snelwegen, particuliere consumptie en noem alles maar op. Maar dat vonden ze een beetje te ingewikkeld, helaas. Maar ik denk dat via een vignettenstudie je daar wel een beetje grip op kunt krijgen. Wat willen mensen nu eigenlijk? Hoeveel wil je aan zorg uitgeven? Welke technologie hoort erbij? Wil je behandeld worden volgens de normen van 2011 of van 1950, om maar eens iets te noemen? Wil je de zorg uit Zambia of uit Nederland anno 2020 als je dan leeft? Zo, dat soort vragen. En vooral ook, wil je daar, welke mate van solidariteit wil je daarbij passen? En vervolgens, wat heb je daar dan voor over? Wil je die vakantie inleveren of die grotere auto of dat grote huis? He, waar zit bij jou de pijn die je wil inleveren om die betere zorg betaalbaar te maken? Dat is de vraag waar het over moet gaan. Er is nog een voorwaarde. En ik had het in de pauze met een van u over doelmatigheid. Want je ziet natuurlijk dat soms hele goedkope aspirintjes vervangen worden door hele dure pijnstillers. Omdat dat op de een of andere manier handig is op dat moment. Dan heb je het in feite over de rotte eieren van de gezondheidszorg. Over zorg die verleend wordt, maar eigenlijk geen toegevoegde waarde heeft. En dat is de uitdaging aan iedereen die hier werkt en aan iedereen die in Nederland in de zorg werkt, om die rotte eieren eruit te halen. Want op dat moment zijn die kostenstijgingen gelegitimeerd. En zolang die rotte eieren er blijven, zijn die kostenstijgingen niet gelegitimeerd. Nieuwe financiering. Albert en ik, en ook vooral ook de Albert die hier genoemd wordt, zijn aan het nadenken, kun je nou op basis van dit soort inzichten die ik net even de revue liet passeren, niet denken over alternatieve financieringsvormen. Bijvoorbeeld zorg sparen. He, als die ongelijkheid bij die huisartsenzorg heel erg groot, heel erg klein is, he, want iedereen maakt gebruik van huisartsenzorg, moet je dat dan in een verzekering stoppen? Of kan je misschien een spaarvariant verzinnen, zodat je dat ook kunt mengen met het pensioen of zo. En op die manier kan je dus een deel, het is een beetje ingewikkeld, maar kan je dus een deel van die cohorteffecten kun je eruit filteren. En dan zeg je van een groot geboortecohort neemt in een of andere spaarvorm, neemt geld mee naar de toekomst voor datzelfde geboortecohort. Moet je het natuurlijk goed beleggen en zo, dat snapt u allemaal. Maar goed, we hebben de bankiers aan tafel, dus dat gaat helemaal goed komen. Ik weet niet of wij daar wat over moeten zeggen vandaag. Voldoende tijd. Toen de AOW werd ingevoerd was de levensverwachting 8 jaar lager dan nu. En de afspraak was, we laten die levensverwachting meelopen. We laten de pensioenleeftijd meelopen met de levensverwachting. Dus had je het nu gehad over 73. Eigenlijk zonder discussie als we die afspraak hadden gevolgd. En wat je er ook precies van vindt, ik denk dat wij over pak een beet 1, 2, 3 jaar hebben wij de discussie over 70. En de vraag is het erg? Nou, misschien wel helemaal niet. Als je toch langer leeft, je zou het ook om kunnen draaien. Als wij nou met z'n allen echt die technologie willen van over 10 jaar, hè, stel je voor, over 10 jaar worden wij heel erg, of over 20 jaar, heel erg zorgafhankelijk. En dan zeg je van, wij willen de technologie van 2030 hebben, en we willen niet de medische technologie van 2011 hebben. En ik denk dat wij allemaal daarvoor kiezen, hè? Of van Zambia. Dan denk ik, dan moeten we daar ook gewoon voor werken. Laten we nou toch nuchter zijn. En de vergrijzing die vraagt erom. Maar neem even mijn eerste iets. De vergrijzing maakt het mogelijk. We leven steeds langer zonder beperkingen. Dus de vergrijzing vraagt erom dat we langer doorwerken. En de vergrijzing maakt het mogelijk dat we langer doorwerken. En daar zit nou precies dat economische draagvlak om bijvoorbeeld die zorg te betalen. Of
Ja, misschien moeten we die babyboomers dan maar doodschieten. Misschien moeten we mensen de keus bieden, hè, van of dit of dat andere. Dit was Dante. Ik heb het al gehad over dat adagio van de zorg. Ik ga dat niet verder uitwerken. Ik had nog een voorbeeld, maar dat komt later wel. Hè? Innovatie, dat is het belangrijkste punt. Innovatie moet recht doen aan het wezen van de zorg. Innovatie moet die tijd en die aandacht die mensen nodig hebben, zeker bij het ouder worden, moet die innovatie moet dat respecteren en bevorderen. Dat is cruciaal. Ga je verder over innovatie denken, dan denk ik van nou, ga je vooral richten op de preventie van beperkingen. Er zullen meer ziektes komen, ongetwijfeld. Dat hou je niet tegen. Integendeel, je bevordert het alleen maar. Maar leer daar nou mee om te gaan. Zorg dat we actief kunnen blijven, ondanks die ziekte. Betrek daar de patiënt zelf in. En het is toch eigenlijk een schande dat we nog steeds geen EPD hebben in Nederland. Waarom houden we dat nou tegen? Dat kan zoveel goeds doen. En denk eens even na. Domotica, arbeidsbesparende technologie, allerlei voorzieningen in huis, zodat je zo lang mogelijk zelfstandig kunt blijven wonen. En dat het schilderij opbelt op het moment dat oma omvalt of zo. Hè? Die dingen zijn in ontwikkeling. Dat komt er gewoon hard aan. En dat hebben we ook nodig. Maar houd daarbij de ziel in de zorg. Als laatste. Ik geloof in een hele krachtige eerste lijn. En ik geloof ook dat je daarin moet investeren. En dat je daar misschien de hele ouderenzorg wel in op moet laten gaan. Die babyboomers die willen niet naar een verzorgingshuis. Die gaan niet naar een verpleeghuis. Die regelen dat zelf in de eigen buurt. En daar moet die eerste lijn zijn op toegesneden. De geriater moet in de eerste lijn, de GGD moet in de eerste lijn, de jeugdartsen moeten daar veel grotere rol hebben, de bedrijfsartsen die hebben daar een belangrijke plek. Noem maar op. En dat vergt hele grote investeringen die volgens mij ontzettend veel value for money gaan opleveren. In die ziekenhuiszorg, denk ik, zal een hergroepering plaatsvinden, de discussie over hoe vaak je een operatie doet enzovoorts. En ik denk dat in de psychische zorg we af moeten van het uitdelen van allerlei etiketten, maar juist het mentaal vermogen van mensen centraal moeten stellen. Wat kun je nog? Op welke manier kun jij met jouw beperkingen in de samenleving participeren? En bij dat alles, we zullen mensen houden die buiten de boot vallen. Ik was hier op de fiets en ik fietste door de Schilderswijk. En dan denk je van ja, er zijn mensen en die blijven er, die blijven sociaal kwetsbaar. Daar moet je iets voor hebben in een menswaardige samenleving. En als allerlaatste, natuurlijk health systems performance, maar ik denk dat we af moeten van dat imago dat de zorg alleen maar schade is en bedreigend en treurnis en noem maar op. Wij moeten trots zijn op de zorg en we moeten dat met z'n allen gaan uitdragen. Trots op de zorg, laten we zien wat is dit een mooie sector en wat levert dat de samenleving heel erg veel op. En dan kom ik bij uiteindelijk Janus de koekoekskip. Niet alleen het koekoeksjong, maar ook de kip met gouden eieren. Ik dank u wel. APPLAUS